Voor een dag vol paardenplezier kun je terecht bij Stal Agnes Vriezenveen. Plezier voor ruiter en paard staat hier voorop en er vinden dan ook veel activiteiten plaats. Ik ben Agnes Kapaien, woon in Vriezenveen. Heb hier een eigen manege. We hebben nu net sinds een paar jaar, sinds 2 jaar heb ik een nieuwe hal laten bouwen. Het was best wel spannend om deze tijd nog iets te bouwen, maar het is wel een goede investering geweest. En we hebben het hartstikke druk, ik mag niet klagen. Ik kan natuurlijk altijd meer. Groepslessen vinden op maandag tot en met zaterdag plaats. Omdat er voldoende lessen zijn, weet u zeker dat u in een geschikte groep terechtkomt. Behalve groepslessen kun je bij Stal Agnes ook terecht voor het volgen van privélessen, springlessen of om gewoon lekker een uurtje te gaan vrijrijden. Qua organisatie doen we het eigenlijk wel heel goed. Ik heb veel vrijwilligers achter mij staan. En zonder hun kan ik het natuurlijk ook niet. In het jaar vinden er ook meerdere wedstrijden plaats. Hier kun je jezelf bewijzen bij het rijden van een dressuurproef of bij het springen van een parcours. De dressuurproeven zijn opgesteld door het FNRS. Hierdoor rijd je altijd een proef op jouw niveau. We organiseren veel activiteiten, zoals ponykamp, dagkamp. Dagkamp is echt specifiek voor de kleinere kinderen die nog niet durven te slapen. En dan gaan we de hele dag dus spelletjes doen, pony rijden, ze leren arrangementen, dus het opzadelen, het afzadelen van de pony, hoe poets ik de pony enzovoort. Dus gewoon een hele leuke dag met patatjes en drinken voor de kleinere kinderen. En de ponykampen zijn voor iets te oudere kinderen en die blijven dan 2 nachtjes slapen, duurt 3 dagen. Voor kinderen is er veel te doen bij Stal Agnes. Zo zijn er regelmatig ponykampen en voor de jongste kinderen zijn er dagkampen. Wil je graag een bijzondere verjaardag? Dan kan je hier ook terecht voor het houden van je kinderfeestje. Natuurlijk worden de volwassenen hier ook niet vergeten. Voor de vrouwen is er de high tea en voor de mannen is er de high beer. Hiervoor heeft u geen rijervaring nodig. Niet alleen de paarden hebben het hier goed, maar de ruiters zijn ook allemaal erg tevreden. Ik ben Jolien Hostink, ik ben 11 jaar, ik rij hier deze manege nu 2 jaar. Ik vind de leukste activiteiten die je hier op deze manege kunt doen, vind ik ponykamp en springlessen. Met het ponykamp gaan we dus een soort richting spring of richting dressuur, zodat de kinderen ook een beetje kunnen kiezen wat ze willen. Ik ben Elke Hesslinga, ik rij nu al 7 jaar bij Stal Agnes. Wat ik leuk vind aan Stal Agnes is de evenementen die ze organiseert, de springlessen, de concours en een dressuurkliniek hebben we laatst nog gehad. Ik vind Stal Agnes gewoon een leuk manege. Voor de rest doen we heel veel FNRS-wedstrijden, veel dressuur. Van F1 tot en met F17, F18 hebben we nu, dacht ik zo uit mijn hoofd. Hallo, mijn naam is Niels Polwaan. Ik heb hier op dit moment 2 keer gereden bij Stal Agnes. 1 keer een privéles van 1,5 uur. Was echt een van de eerste keer dat ik op paard had gezeten en dat was hartstikke leuk. En ik heb nog een keer samen met mijn vriendinnen hier gereden. En dat was in de buitenbak, ook een lesje van 1 uur. Dat was ook hartstikke gaaf. Ik heb ook heel veel zin om binnenkort hier bij Stal Agnes de high beer te gaan doen. Het is echt een beetje een mannending bij elkaar. Biertje drinken, eerst een 1/2 uurtje paardrijden en dan ook lekker gefrituurde hapjes erbij. Daarnaast kunnen de kinderen zich opgeven voor eventueel een springconcours. Ik zie het als gewoon een oefenspringen. En wat ze dus in de lessen hebben geleerd, kunnen ze dan die dag kijken of het helemaal lukt in het parcours. Ik ben Tessa, ik ben 16 jaar, ik rij ondertussen 11 jaar. Ik heb 10 jaar lang op een ander manege gereden en sinds 3 maanden rij ik hier. Het bevalt me eigenlijk hier super goed. De lessen zijn leuk, de mensen zijn eigenlijk leuk, de paarden zijn leuk, eigenlijk alles is leuk. Ik vind vooral springen de laatste tijd echt heel erg leuk. Sinds vorig jaar zijn we begonnen met de high tea. Heel leuk. Vaak komen dus de moeders van de kinderen die hier rijden, die hebben nog nooit op een paard gezeten. En die gaan dan hier een 1/2 uur op een paard. En na die tijd wordt de tafel heel mooi gemaakt met allemaal lekkere dingetjes.
En dat duurt ongeveer 2 uur. Dus een half uur op paard en dan soms wordt het natuurlijk ook langer. Dat ze nog iets langer na willen zitten. Maar het is dus heel gezellig. Daar heb ik ook weer vrijwilligers voor die dus aan het bakken gaan. En allemaal crèmpjes en broodjes en van alles lekker maken hier. Dus helemaal leuk. En we hebben daar voor de mannen hebben één keer per jaar een high bier. Dus in plaats van thee was het bier. Maar dezelfde opzet. Alleen we doen dan in plaats van allemaal lekkere hapjes, doen we een warme hap. Een gehaktbal en dat soort dingen. Dat was heel erg geweldig. Heel erg lekker. Ja, het was geweldig. Was en gezellig. Collega's hebben goed hun best gedaan. Ja. Echt veel zorg aan besteed. Heerlijk. Veel zorg. En de les was heel leuk met vrolijke Annika. Ja, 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 super. Kortom, bij Stal Agnes Friesveen is er genoeg te doen. Hier weet je dus zeker dat je een gezellige dag beleeft wanneer je langskomt. Nieuwsgierig geworden? U mag altijd langskomen of bezoek de website www.stalagnes.nl.